Als uw kind 4 jaar is, mag het naar school. Maar naar welke school? Hoe kiest u een goede school die past bij uw kind? Wanneer uw kind 3 jaar is, wordt het tijd om na te gaan denken over een belangrijke keuze. Kiest u een school waar de oudere kinderen al naartoe gaan? Of een school dicht bij huis? Kiest u een school met veel huiswerk, taal en rekenen? Of een school die naast taal en rekenen muziek, sport en spel ook belangrijk vindt? Kiest u een school van uw eigen geloof? Hindoestaans, islamitisch, christelijk? Of één school die open staat voor alle geloofsrichtingen? Een openbare school. Deze aflevering van Thuis op School gaat over welke school kies ik voor mijn kind. Moet ik een school uitkiezen? Kinderen mogen als ze 4 zijn naar school. En dan zou ik zo beginnen om op 3-jarige leeftijd van je kind alles te gaan kijken op een school. Zodat je wat kan vragen en op verschillende scholen dingen te weten kan komen. Hoe verzamel ik informatie over een school? Als uw kind 3 is, krijgt u van de gemeente een gids. Daarin staan alle scholen van de gemeente. En u kunt er een uitzoeken waar u een bezoekje aan brengt. Goedemorgen, met Ashima Alibux. Mijn zoon die wordt in januari 4 jaar. Ik zou graag een afspraak met u willen maken voor wat informatie over jullie school. Leuk dat u gebeld heeft om meer over deze school te willen horen. Want u heeft een kind wat bijna 4 is. Ja, hij wordt in januari 4 en ik ben op zoek naar een school voor hem. Ja, nou, er zitten hier natuurlijk verschillende scholen in de wijk. En bij ons is het belangrijk dat wij een openbare school zijn. En een openbare school, dat wil zeggen dat je eigenlijk de deuren openzet voor alle mensen met verschillend geloof. Hoe worden jullie groepen ingedeeld? Nou, wij werken met gecombineerde groepen bij de kleuters. Dat betekent dat groep 1 en groep 2 die zitten samen bij elkaar. Dus dat zijn kinderen van 4, 5 en ook al een stukje 6. Dat heel veel leuke voordelen heeft. Uw kindje die komt hier, die kent niemand, die weet de weg niet, die heeft een heleboel hulp nodig. Nou, natuurlijk geeft de juf dat, hè, dat is logisch. Maar kinderen kunnen elkaar ook op een hele leuke manier helpen. Zullen we nu even samen naar school doorlopen? Dan kan ik het een en ander laten zien. Harriet van der Velden. Nou, alle kinderen zijn aan het spelen. Goedemiddag, kinderen. Dan hebben we natuurlijk de computers. En waar we heel trots op zijn, we hebben in alle groepen een digitaal schoolbord. Zelfs bij de kleuters hebben we een digitaal schoolbord. En dat geeft wel heel veel leuke mogelijkheden. Leuk. Dit
is wel grappig. Hier ziet u Co. Wij werken met een voorschoolprogramma en dat gaat allemaal over Co. Co is de grote vriend van de kinderen. En met dat programma proberen we ook vaak de ouders te betrekken. Dat betekent dat de kinderen bijvoorbeeld een boekje mee naar huis krijgen. Dat is, nou ja, huiswerk is een beetje overdreven. Maar daar zitten allerlei kleine vraagjes of tekeningetjes bij die de ouders samen thuis met de kinderen kunnen doen. En dat leveren ze dan weer op school in en dan gaat de juffrouw dat bekijken of het netjes gekleurd is en of ze dat leuk gemaakt heeft. En dan krijgt ze een mooi stickertje erop. En wat we ook graag van de ouders willen, dat is dat ze bijvoorbeeld af en toe met zo'n thema op school komen en dan samen met hun kind iets maken. Dit keer hebben ze bijvoorbeeld samen met hun eigen mama kool gemaakt. Nou, en een andere keer dan knutselen ze een kroontje, omdat dat bij een ander thema van kool past. Maar wij vinden het heel belangrijk dat de ouders meehelpen thuis met de dingen die er ook op school gebeuren. Ons kind zit op de voorschool. We hebben gekozen voor een voorschool die goede contact heeft met de basisschool. De meeste kinderen uit de voorschool gaan naar dezelfde basisschool. Zo blijft ons kind met zijn vriendjes spelen. Hoe weet ik nou precies wat een goede school is? U kunt kijken op een website, daar staan de CITO-scores van de school. Daar wordt ook verteld waar de kinderen heen gaan, naar welke school. Gaan ze naar het VMBO, de HAVO of het VWO? Daarnaast kunt u met ouders op het plein praten of met kinderen van de school. Toen wij op zoek waren naar een basisschool, heb ik bijvoorbeeld aan mijn buurvrouw gevraagd, omdat haar kinderen daar al op zitten, hoe is die school nou? Ze vertelde mij dat het een leuke, goede school is. En het is ook nog eens lekker in de buurt. Handig voor mij. Nou, dan heb ik hier nog een folder voor u. Dat is de schoolgids. En dan kunt u altijd even bellen. Dan maken we een afspraak voor een echte officiële inschrijving. Ja. Nou, leuk dat u geweest bent en tot ziens. Ik ben net ook op een andere school geweest. Mijn zoon wordt 4. Ja. Dit lijkt me ook een leuke school. Dus vandaar dat ik hier ben om te kijken wat jullie te bieden hebben als school. Nou, ik ben blij dat u ook bij ons bent komen kijken. En u wilt zeker weten wat voor een school we zijn, wat we allemaal doen. Nou, we zijn gewoon, onze school heet Sri Vishnu School. Dus het is een school op hindoeïstische grondslag. Dat houdt in dat wij 's morgens beginnen met het gebed. En 's middags 3 uur eindigen met het gebed de dag. En voor de rest, dat onderscheidt ons van een, zeg maar, een openbare school. Maar voor de rest is het lespakket van bij ons hetzelfde als op alle andere scholen. Oké, en hoe worden de groepen ingedeeld? De groepen worden naar leeftijd ingedeeld. Dus kinderen van 4 jaar zitten zo'n beetje allemaal bij elkaar. Zullen we nu de school gaan bekijken, hè? Oh, leuk. Dit is... Oh, dank u wel. Morgens, wanneer de kinderen binnenkomen, zitten ze in een kring. En dan wordt het gebed opgezegd en wat versjes. En ze mogen hun verhaal ook kwijt. En daarna gaat de juf vertellen wat ze die dag gaan doen. Of ze heeft meestal dit al voor dat de kinderen binnenkomen al opgehangen. En dan vertelt ze de kinderen wat ze gaan doen. Dit zijn de dagritmekaarten. Deze kinderen kunnen nog niet lezen. Dus aan de hand van deze plaatjes weten ze wat ze op dat moment moeten doen. Hier zien we een aantal hoeken. Hier heb je bijvoorbeeld de kappershoek, de huishoek met kleding. Kinderen houden ervan om zich te verkleden en dat doen ze dan ook wel. Dan spelen ze hier. We hebben daar een multiculturele hoek. Dus de kinderen leren ook wel dat er niet alleen hindoeïsme bestaat, maar dat er ook andere geloven zijn. En dit is de rekenhoek met de rekenspullen hier in deze kast. En dan gaat het heel makkelijk van 6, leg alles wat 6 heeft op deze rij. En alles met 7 en 8. En dan leren ze op deze manier ook tellen en herkennen.
Als je eenmaal een keuze hebt gemaakt voor een basisschool, schrijf je dan ook snel in. Pas dan is je kind ook echt ingeschreven op school. Jean-Franc, hartelijk dank voor de belangstelling die u getoond heeft voor onze school. Ik hoop dat u een indruk heeft gekregen hoe het bij ons toegaat. Ik ben voldoende geïnformeerd door jullie en tot ziens. Ja, dag. Wel, dag. Een school kiezen voor uw kind is een belangrijke beslissing. De school moet passen bij uw kind en bij uw wensen en ideeën over het onderwijs. Denk thuis al na wat u wilt weten. Zet eventuele vragen alvast op papier. Praat ook eens met andere ouders en vraag hen wat zij van de school vinden.